Okay. No. Open the scissors more. Oh, yeah, that's it. Put it in. Okay. A little bit closer to your head. Yeah, that's fine. Okay, you can cut. It's not going to cut it through one shot, so yeah, you can. Okay, don't worry, let it go through. Okay. Okay, take that piece, show it to the camera, and throw it on the floor. Okay. Don't put your face. Second part. Second part. Okay. Is it weird? Okay. Bit closer to your face. That's it. Okay, cool. You can cut it. That's it. Okay, other side again. That's it. Okay, take that piece up for me if you don't mind. Okay? Alright, wait a little bit. I'm going to stop the tape. Okay, go for it. As I cut it. Yeah. Yeah. A little bit lower. Okay. Raise the stick, show that piece to the camera again. And throw it on the floor. Okay. Oh, that's right. Wait. Okay? As I cut. Yes. Don't try to cut through with one shot. Okay. Okay. And just style it. Yeah, like that. Cool. Okay. As je er al twee eens neerzet, pak je haren mooi op. Af. Oké, recht. Oké, een ander stukje. Oké. Volgt op aan de kant. Vat al twee handen, vat je haren op. Kijk, die klank gaan ek insit en uitsit soos ons gaan, hè. Beetje af. Oké. Oh, dat is baie dik. Maar we allemaal zo hadden ze. Het zijn nog sessies. Ja, als ik nog een sessie maak. Ga je stijf een stukje afsnijden voor die camera? Oh, dat is ook lang. Oké, gooi je af. Dat is steeds weg. Wat is dit? Dat is wel erg. Oké, op je kant. Ja, Of, vat nog op, ja, vat nog op. Vat al twee handen. Weg. Je af, recht, snij. Het is moeilijk met die spieel, met die scare. Alles uit het niet te doen. Oké. De kant. Zo. Is recht, snij. Oké. Ja. Beetje nou, ja, dat is recht. Totaal weg van jou 90 graden met jou. Nee, een beetje vat het vorentoe, so vorentoe. Daar sy. Oké. Agter.
As ou se hare droog is, besef hy nie baie hare jy het nie, veral met iemand soos haar, jy weet. So. Is reg. Okay, wag. Okay, los daai stuk. Ek gaan daai stuk vir my doen. Okay. Okay, nog so een stukkie. Okay, sit die skerm neer. Dan stileer jy hom so met jou vingers. Maak so 'n halwe styl met hom. Trek hom vorentoe daar sy. Okay. Reg so, dan smaak jy. Sien, dit wil nie werk nie. Nie met my lamp. Reg man. Gooi jou kop vorentoe. Gooi dit terug. Kom. Moenie dit uit jou gesig. My pa. Oefen jy eers? Ja, dan sê maar 'n bietjie oop so maak. Okay. Hi. Weer. Doen dit weer? Ja. Maar nou net nie te ver agtertoe gaan. Ja, dit gaan mooi lyk. Dis sy doen dit, nê. Nee. Begin. En dan gaan hom edit so, jy kan maar praat. Okay. Nader. Okay. Okay. Sny net klaar, dan sal ons 'n ander plan maak. Dit gaan te verskillend skerp. Okay. Ek het nog gestop. Okay. Gaan maar. Dis hy. Begin harder. Okay. Sny beter. Nee, nie Te reg. kare. Ek dink jy sit ook die skerp te diep in. Nee, wat jou skerp terug. Net te naby in die spieël kom nie hoor. Draai jou kop vir my so effens. Okay. Sny. Druk die skerp te diep in. Sy. Reg. Go for it. Ja. Okay. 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 As jy links? Bietjie verder weg. Okay. Met jou vinger raaks nie. Kyk hoe mooi lyk dit al klaar man. Agter kry 'n bietjie los. Daai bietjie langer, ja. Bietjie harder. Okay. Okay. Okay.
Oké, ik ga een pause. Wacht. Oké. Ook nog een stukje. Een klein stukje. Hallo. Oké. Wat gaan we? Nog zo een stukje. Wat maak jij? Oké. Zo scan neer. En dan stileer je dit zo half. Met je vingers stileer het zo. Ek dink jy lig vir my. Dus maak je achterkant op. Waar daai? Ja, daar is hy. De kant een beetje op. Oké, dan kijk je voor die dingen. Kijk nou weer mama wat doen Je moet voor haar haren. Je alles af. Ze heeft mij eigenlijk al alles afsnijden. Alles afsnijden. Ik wil even een beetje praten, dat ik je met je mond ook kan opstellen. Dus wat moet ik zeggen? Ze heeft al alles afsnijden. Alles afsnijden. Oké. Nog een beetje. Oké. Weer. Nu voor mij kijken. Oké. Verander je handen. Oké. Dus my neer, kyk of jy bo kan vat gaan. Oké, vir die skeer, goed in, ons kyk. Zal ik jou sê op of af, oké. Kan je zelf zien in de spiegel? Ja. Kan je? Oké. Okay. Dan zet je weer neer. Wacht. Oké. Moet ik snijden? Ja. Oké. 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 Als je daar zo ziet hoe begin moet inzetten hoor. Ga een beetje af nader aan je kop. Nog een beetje. Drink daar ja, oké? Oké. Snijp je op kant. Zo. Ja. Maar vat hem voor mij weg van je kop af. Oké, wacht even. Een beetje. Oké, snij maar. Baie te kan hè. Aan de kant. Kijk hoe klaar mooi lijkt het maar. Oké. Eens hoor is eintlik baie dik. Ek besef dit nie. Kai. Ja, net so ja. En dan net nog een stukje van een ander stukje af. En dan als je klaar is reg, so die skerpie neer. En dan stileer je dit, maak het so 'n bietjie die mekaar met jou. So asof jy dit nou sal stileer. 'n bietjie boop en so. Trek die eerste stukkie so af.